Deze bovenbouwer mag gewoon nog op zijn telefoon in de pauze, maar zij zijn vanaf nu echt alleen op elkaar aangewezen. Het Amsterdams Lyceum zet vanaf vandaag een extra stap in antitelefoonbeleid. Een verbod tijdens de gehele schooldag voor eerste en tweede klassers. Een behoorlijke maatregel. Nou, dat weet ik niet. Verschrikkelijk. Ja? Ja, het is wel leuk om tijdens de pauze op je telefoon te zitten, maar het kan ook wel zonder. Voor de conciërge doe je hem zeg maar dicht en dan is hij de hele dag gewoon helemaal dicht, kan je niks mee. En aan het einde van de dag mag je hem zeg maar hier open klikken en dan heb je je telefoon weer. Het neemt nog meer tijd, dus dan kom je al op school, dan moet je nog langs je kluisje, maar dan moet je ook nog je telefoon in je telefoontas doen en alle meldingen uitzetten. En je moet er gewoon eerder voorop staan dus. Ja. Vanaf 1 januari adviseert het Rijk om telefoons in lessen te verbieden. Na een rondgang van AT5 blijkt dat veel scholen daar al plannen voor maken. Maar deze school gaat dus nog verder. Het is ook zo dat je tussen de lessen en ook in de pauzes enorm geprikkeld wordt door die telefoon. Dus voordat je weer bij die volgende les bent, heb je weer allerlei indrukken die je afleiden volgens mij van het schoolse gebeuren. Dus daarom zetten we die extra stap. Het kan echt niet open. Nu moet je het aan iedereen vragen waar het lokaal is of welke les of hoe laat we uit zijn. En je moet dat alles in je agenda noteren en dan moet je steeds je agenda checken. Vroeger ging het allemaal zo, hè? Ja, maar het is nu een andere tijd. Het is ook weer wel gezellig als je gewoon kan praten en zo. Ja, want ook dat sociale aspect is een reden van invoeren. Ja, het is denk ik niet per se dat we door deze telefoon zo meer met elkaar gaan praten. Ik vind het ook weer goed, want als ik de hele pauze op mijn telefoon zit, dan eet ik ook niet. Ik heb wel liever dat ik eet dan dat ik op mijn telefoon zit. Een telefoon is ook iets waarmee bijvoorbeeld hun ouders ze kunnen bereiken. Dat is nu ook niet meer mogelijk. Klopt, dat is een drempel in opgeworpen zou je kunnen zeggen. Maar ja, je kunt op elk moment als ouder de school bellen. Je legt het ons uit. We benaderen je leerling, je kind in het lokaal en we vragen om even contact op te nemen. Het geldt nu voor klas 1 en 2, maar uitbreiding naar de rest van de klasse is volgens de rector zeker een optie. En voor nu maken de leerlingen er maar het beste van. Moet ik een zaag pakken en hem opensnijden? Je zeg maar, je kan er niks aan doen. Kijk je nu al heel erg uit naar vanmiddag? Ja, best wel.